couscous met Marokkaans green, dan weet ik wel wat het is, maar ik vind het wel lekker. Ja. En ik kan ook zwet wel op, het is wel scherp. Het is lekker warm, ja. Ja, het is hier ongelooflijk warm. We zitten hier een beetje in de keuken waar je eigenlijk krijgt niks kennen. Wat schaft de pot? We hebben hier ja, een Marokkaans gerecht met onder andere couscous en verschillende soorten hummus en kikkererwten. Kom je hier vaak, hè? Ja, ik kom hier heel vaak, ja. En vooral met eten, ja. En dan doen we alleen maar, weet je, alles op het hier is vastkomen. Er ligt niks tegen. Nou ja, Mark zegt in Drachten wat we net kennen, dat is ongeveer het liedste kroegje wat we in Drachten hebben. En dat doen we nou een hier of zij, nou ja, eetcafé, veganistisch en we hadden gemiddeld zo'n 40 man te eten om de weken. Het kermende biggetje. Klopt. Zo heet het. Zo heet het hier, eetcafé Het Kermende Biggetje. Een kameraad van mij die woonde in Grijns in het RKZ, dat is een hogere kraakpand. En daar hier is dus een veganistisch restaurant. En, maar dan hier het eigenlijk een beetje omdraaien, dan moeten wij eens een keer vlees eten, zeg maar. Ja, dat lijkt er heel gevoelig bij dat soort mensen. Dus hadden we dan ik al een naam van het eetcafé hier en ook. Dat is dan het Kermende Biggetje. Nou, toen moesten we er eigenlijk uit. En toen kwam er verder niks meer van. En tot ik een periferie Dirk trof. En die is dus veganist, dus zeiden we, nou, dat pikken we op en dan geven we het hier aan. Ah ja, dat is humor, hè. Het kermende biggetje. Dat denk je van, nou, dat wordt best barrevlees eten van jou, maar dat is dus net zo. Ik ben zelf veganist. Dus dat betekent geen vlees? Ja, geen vis, geen zuivelproducten en dat, nou ja, dat doe ik nou al een x-100 jaren. Dat bevalt niet prima. Ben je nou zelf veganist? Ik ben deeltijd-vegetariër. Ik eet wel eens vlees, maar net altijd. Eén keer in de 2 weken is het iets wat de post kaft en ja, het is altijd lekker, het is altijd goed. Dus je komt hier gauw zijn? Ik kom hier regelmatig, ja. Maar ik moet eerlijk zijn, een lekker stuk vlees op mijn bord, daar zeg ik geen nee tegen. Weet je, mensen die zijn van, die zitten hier dan aan de bar en zijn ze ik vol met die brood en hard op met die flauwekul. Ja, het roept altijd hartstikke lekker natuurlijk, dus dan eten ze het dan met een portie. Nou, ja, dan valt het toch wel bij mij. Ben je nou het enige veganistisch eetcafé in Friesland? Geen flauw idee. Ik denk het al. Want ik hou me er helemaal niet mee bezig. Ik vind het wel hartstikke leuk dat we hier gewoon een groep mensen hebben die, nou ja, die ik een keer wat oors krijgen. De sfeer, de gezelligheid, en een beetje rommelig, ja, gemoedelijke mensen, gemoedelijke klanten.